Dus we zitten hier met anonieme klachten die geleid hebben tot een onderzoek waarbij het slachtoffer, notabene de vorige Kamervoorzitter, niet geïnformeerd is. Ik vraag, volstrekt onacceptabel. Echt volstrekt onacceptabel. Dat zij heeft gezegd van je kunt verder de pot op, ik werk ook niet mee, is volkomen terecht. Met Van Rossum, kunt u mij horen? Italië. Ja, daar moet u toch iets over zeggen, want die mevrouw Meloni, die is natuurlijk ook weer afgeschilderd als een fascist en zo, wat ze volgens mij helemaal niet is. Is ze aardig conservatief? Ja, ze hangt ook conservatieve familiewaarden aan en ze is tegen al dat LHGBT enzovoort. Het doel, dat is allemaal voorkomen juist. En ja, ook dit draait uiteindelijk weer natuurlijk om weerzin tegen immigratie, waar de Italianen natuurlijk ook last van hebben. En laten we wel wezen, we hebben ze nooit behoorlijk geholpen. Ja, ze komen in Italië aan of op die eilandjes komen ze aan en wij kijken graag de andere kant op. Omdat het systeem nou al is dat je verantwoordelijk bent als ze bij jou aankomen. Dus dat hebben de Italianen vaak genoeg gezegd. Waar was deze verkiezingsoverwinning nodig geweest? Nee, helemaal niet. In feite is het linkse blok in Italië niet zoveel kleiner dan het rechtse blok. Maar het linkse blok kon niet tot samenwerking komen. Die waren voornamelijk bezig met elkaar uit te schelden. Ja, dat is vrij stom natuurlijk. En nu het rechtse blok. Want dat rechtse blok, dat is heel interessant. Waar heeft mevrouw Meloni haar stemmen vandaan gehaald? Van die andere rechtse partijen in feite. Hoe heet Salvini. Salvini scoorde onder de 10%. En volgens mij Berlusconi scoorde ook onder de 10%. Dus mevrouw Meloni heeft de andere rechtse partijen in feite leeggezogen. Omdat zij de new kid on the block is. Hè? En bovendien niet geparticipeerd had in die consensusregering waar Draghi leiding aan had gegeven. Zij had daar buiten gestaan. Dus ja, zij. Dus de Italiaanse kiezers dachten, hup. Daar komt bij dat die mevrouw Meloni, ja, je zult zeggen, hoe komt die in al die wijsheid? Hè? Die heb ik namelijk gelezen in het blad Foreign Affairs, waar een groot stuk stond over mevrouw Meloni. Dat stond er al in voor de uitslag. En de strekking van het stuk was, kijk nou eerst eens even hoe Salvini en Berlusconi gescoord hebben. Want als die allebei onder de 10% gescoord hebben, dan betekent dat zij gewonnen heeft, maar vooral ten koste van haar zogenaamde rechtse broeders, om het maar even zo te zeggen. En dat bleek dus ook het geval te zijn. Kijk, de kwaaie pier in dit hele toneelstuk is niet Meloni, maar is Salvini. Salvini is een ongericht projectiel en bovendien moet Salvini natuurlijk nu aan de bak, omdat hij in het noorden op grote schaal stemmen verloren heeft aan mevrouw Meloni. Maar nu mevrouw Meloni, althans volgens dat artikel, die is al een hele tijd bezig om haar standpunten te matigen. Zij is namelijk voor de EU, heeft ze uitgebreid verklaard. Zij is voor de euro, heeft ze uitgebreid verklaard. Zij is voor de Oekraïne. Terwijl bij Salvini en Berlusconi, dat zijn nogal Poetin-vrienden, heb ik begrepen. En waar is zij nog meer voor? Nou ja, in principe is zij geen bedreiging van, zeg maar in de breedste zin, de Europese samenwerking. Wat Salvini in principe wel zou kunnen zijn. Dus de vraag is, wanneer blaast Salvini de rechtse regering op die nu tot stand zal komen? Want Salvini, als zij het leuk doet, is dat voor Salvini is dat een rampzalige zaak. Omdat hij in de Lega Nord daarbij dan dus zal verliezen. En ja, Berlusconi, die is nu geloof ik 86. Maar hij zag er ook wel een beetje uit. Ja, ze schrijven over mij altijd, hij is dood, maar weet het zelf niet. Nou, ik moet zeggen, die indruk had ik heel sterk bij Berlusconi. Hij is al dood, maar hij heeft zelf geen idee dat het zo is. Maar nogmaals, dus die beide anderen, de Berlusconi en Salvini, hadden onder de 10 gescoord. En dat was het, volgens dat artikel een criterium om te zeggen, nou, dan valt het eigenlijk wel mee. Zeker gezien het feit dat Meloni al haar essentiële standpunten enorm gematigd heeft. Kennelijk preluderend op de mogelijkheid dat ze daadwerkelijk iets te vertellen zou krijgen. Daarbij durf ik wel te stellen dat als je lid bent van de Europese Unie en je hoort ook tot het euroblok in de Europese Unie, daar kun je niet uit.
Laat staan Italië natuurlijk. Hoe zou Italië zichzelf willen financieren als ze eruit zouden gaan of als ze met de lieren terug zouden komen? Kijk, dat land heeft een enorme staatsschuld en dat ligt als een lode last. Niet alleen op Italië, maar tot op zekere hoogte ook op de Europese Unie. Dus nee, Italië heeft veel meer belang bij het blijven in de Unie en het meewerken aan wat die Unie uitspookt, dan een soort van alleingang. Daar is geen sprake van. Ik geloof, iemand zou dat nog eens goed uit moeten leggen, maar iemand die dus met de euro heeft meegedraaid, die nu ondertussen natuurlijk ook al, nou ja, de girale euro is van 1999, dus is ook al bijna een kwart eeuw oud. Je kunt er niet uit. Je kunt dat positief zien. Niet waar dat de Unie daar een zekere stabiliteit natuurlijk en toekomst existentie aan kan ontlenen. En maar heel veel mensen zullen dat negatief zien. Je kent er niet uit. Ja, of ten koste van enorme schade. De schade in Engeland moet ook nog komen. Als je dan bovendien een budget indient zoals die quasi Kwarteng heeft gedaan, ja, dan dat was wel vrij schokkend, ja. Niet waar dat de Nationale Bank zegt, dit kan niet zo. Dat het pond op de valutamarkten werkelijk het stijl naar beneden gestort is, dat is, nou ja, het is... Dat is een ramp toch? Ja, die economist was helemaal verbijsterd over dit budget. Die had ook zo'n omslag, althans in Engeland, ze hebben altijd twee omslagen, een wereldomslag en een Engels omslag. Een Engelse omslag had een zinkend bootje waar Truss voorin staat en Kwarteng nog bezig is met te worstelen met het begrotingskoffertje. Ja. Hoe kan die Truss dat doen? Onbegrijpelijk. Zij is een aanhanger van de bekende neoliberale idee van, hoe heet dat nou? Is dat je, als je de belastingen verlaagt, dat een enorme stimulerende effect heeft. Zeg maar, Reagan-achtige ideeën. Achter is een naam voor. Maar goed, daar kan ik even nu niet opkomen. In dit geval bovendien is het een hele omvangrijke belastingverlaging. Die dus wordt gefinancierd in feite door gewoon de staatsschuld op te laten lopen. En bovendien een enorme belastingverlaging voor de allerrijkste. Dat is eenmaal naar het Amerikaanse patroon natuurlijk. Ja, daar hebben ze ook niks anders gedaan dan dat in de afgelopen kwart eeuw. En ziet wat de resultaten daarvan zijn geweest. Ja. Dat blijft toch een wonderlijke zaak, niet waar? Dat we zo schathemelrijk zijn in het Westen, West-Europa, Verenigde Staten. En dat we allemaal ellende laten voortexisteren waarvan je denkt, als we nou iets handiger zouden organiseren, dan zou dat toch niet echt nodig zijn. Laat staan in Amerika. Een waardeloze gezondheidszorg voor zeker de helft van de bevolking. Armoede verschijnt. Nou, dat blijft een gekke zaak. Ja. Ik moet dat boek nog lezen waar ik nu mee bezig ben. Maar dan zal ik erover rapporteren wat de conclusies zijn die daar getrokken worden. Het is eigenlijk een heel een interessant boek. Omdat het eigenlijk, je weet dat we als historici waren gewend geraakt aan de korte 20e eeuw. Dus dat is 28 juni 1914 tot december 1991. Dat is de korte 20e eeuw. Maar dit boek gaat over de lange 20e eeuw. Dus van 1870 tot 2023. Je ziet, wij historici kunnen alle kanten op. Je trekt maar wat lijntjes. En ja, hier en daar kruisen ze elkaar. En dan heb je weer een totaal nieuw boek. Heb je in feite weer geschreven. Maar als we het over Italië nog even, als we dat nog even afronden. Het werd dus... Er is alle reden om te zeggen, het valt wel mee. Ja. Het doet een beetje denken, weet je nog, dat Marine Le Pen er echt goed voor stond in Frankrijk met de verkiezingen. En dat ze ineens zei, ja, als wij winnen, gaan we dan uit de Unie. Nou, eigenlijk niet zo. Er zou dan eventueel een referendum komen en zouden ze de euro laten vallen? Nou, eigenlijk ook niet zo. Dat zou ook niet... Nou, dus dan denk je al, aha. Hè? Een beetje hetzelfde als wat er zou gebeuren wanneer Geert Wilders aan de macht zou komen. Dat doet hij niet, maar goed gesteld dat. Je zou zien, dan krabbelen ze allemaal natuurlijk enorm terug. Dan moet er geregeerd worden. Kijk, niks is zo makkelijk dat als je niks te vertellen hebt om allerlei
wilde dingen te roepen uit de EU, weg met de euro. Ga zo maar door, maar dat is allemaal onzin natuurlijk op het moment dat je moet regeren. Dan kun je overigens goed en slecht regeren, dat kan. En heel veel westerse landen zijn in de afgelopen kwartel slecht geregeerd, daar bestaat geen twijfel over. Wat weer leidt tot de opkomst van die lui die roepen dat alles anders moet en doodsimpel is. En het probleem eigenlijk helemaal niet bestaan, dat die worden gewoon verzonnen door de elite. Als ze zodra ze klaar zijn met die baby's opeten, dan beginnen ze die gekke plan. Nou ja, met dit. Ja, nee, populisten, daar moeten we het heil niet van verwachten. Maar de tragiek is natuurlijk dat veel kiezers dat niet erg begrijpen. Nee. Kiezers denken toch vooral dat politiek is mensen die ruzie maken in talkshows. Maar dat heeft eigenlijk helemaal niets met politiek te maken. Wat vond je van Ariep? Ja, dat is ook een interessante vraag. Ik moet je zeggen dat ik dat een hele rare zaak vond. De klachten, naar ik begrepen heb, zijn anoniem. Ik ben de vaste overtuiging toegedaan, je reageert niet op anonieme klachten. Want je kan van alles instaan. Wie zijn dat dan eigenlijk precies? Wat voor verantwoordelijkheden hebben die? En zijn dat misschien toevallig lui waar zij op de tenen is gaan staan? En nou, dat is punt 1. En nog gekker was dat zij niet geïnformeerd is over dat onderzoek. Dus we zitten hier met anonieme klachten die geleid hebben tot een onderzoek waarbij het slachtoffer, notabene de vorige Kamervoorzitter, niet geïnformeerd is. Ik vraag, volstrekt onacceptabel. Echt volstrekt onacceptabel. Dat zij heeft gezegd van je kunt verder de pot op, ik werk ook niet mee, is volkomen terecht. Hoe dit kan, hoe dat presidium of wie daar ook maar voor verantwoordelijk is, waarschijnlijk de nu zittende voorzitter, die er natuurlijk tot op heden niets van terechtgebracht heeft. Hè. Laten we dat even eerlijk zeggen. Ook dat drama met die wegloperij, dat lag aan de voorzitter natuurlijk. Dat begrijp je toch wel. Die halve garen maar door liet ratelen over met zijn rare ideeën. Ik was al lang had moeten zeggen, meneer Baudet, ik heb niet de indruk dat u het heeft over de begroting van dit jaar. Maar wel over de wereldgeschiedenis, daar kunnen we misschien eens een apart commissietje aan wijden aan de wereldgeschiedenis, maar niet nu. Nou ja, maar ik begreep dat Wilders het ook weer op zijn klassieke wijze bruin gebakken had. Hij zal er wel de pest in hebben dat Baudet dan toch weer alle aandacht op zich had gevestigd. Wat gewoon jammer was, tot op dat moment werd er heel redelijk gedebatteerd over de begroting en de paniekmaatregelen van het moment. En dan fietsen die gekken. Ze zijn toch gewoon knettergek, sorry hoor. Die fietsen daar dan doorheen met allerlei leuterpraat. Al die stomme beledigingen die Geert dan samen met Martin Bosma heeft zitten verzinnen in de afgelopen maanden. Dat je denkt, wat een kinderachtig gedoe zeg, Jezus nog en toe. Ja, als u erop gestemd heeft, het zijn verloren stemmen. Het is volkomen nutteloos. Ik ga u verder geen stemadvies geven, maar stemmen op deze heren is totaal nutteloos. En die Vera Bergkamp, moet die weg? Nou ja, ik weet dus niet precies wie verantwoordelijk is voor deze uitvoering van dat onderzoek. Hè, na anonieme klachten. Althans, dat lees ik in de krant. En bovendien is het lijnend voorwerp is niet geïnformeerd. Ja. Ja, via de krant kreeg ze het horen inderdaad, via een journalist. Ja, dat betekent dus dat je niet geïnformeerd bent als je het via de krant te horen krijgt. Nee, dat klopt. Maar er wordt ook gezegd, achter de schermen zou zij machtscultuur zou zijn. Ja, dat wordt gezegd, maar dan zou ik zeggen, door wie? Laten die dan eens naar voren komen, die mensen. Laten die eens een helder verhaal vertellen. Laten die eens laten interviewen door een serieuze krant. En waarom is dat dan niet? Het is allemaal praatjes, vage geruchten. Dat hoort niet. Het is een hele onfatsoenlijke gang van zaken. Er wordt wel eens gezegd. Bovendien was zij een aanzienlijk betere voorzitter dan wat we daarna hebben gekregen. Wat maakt een voorzitter goed? Nou, dat hij streng is. Je hebt toch die scène gezien waar die PVV'er, die Marcus Chauvert, of hoe die mogen heten. Van het tribunaal, die opmerking. Nee, die afgedroogd wordt door die tijdelijke voorzitter, die D66'er, een wat oudere man. Ik ben nou zijn naam vergeten. Maar die zei gewoon, ja meneer Marcus Chauvert zei iets van dat we een criminele regering hadden van levensgevaar. Nou, en toen werd die simpelweg, zei die man, die tijd, want je hebt een hele zwik van die ondervoorzitter. Zei,
Ik ontneem u het woord. Klaar is Kees. Ja, heb je het niet gezien? Dat werd al breed gedeeld, deze fantastische scène, namelijk dat het heel goed kan. En dan die Marcus Sever, die begint er wat te mopperen, het vrije woord, je weet, daar hebben die populisten het altijd over. Hè? En dan zegt die ondervoorzitter, nee, helemaal niet, ik heb het hier te vertellen en u niet. En Klaas Kees, bang, hij wordt afgehamerd met zijn kletspraatjes. Hartstikke geestig, kan het iedereen van harte aanbevelen, want als u wil weten hoe een voorzitter moet werken, dan kunt u het daar zien. Dan kunt u daar zien wat de huidige voorzitter namelijk helemaal nooit doet. Of altijd veel te laat. Ze is altijd te laat. Hoe komt dat, denk je? Omdat ze een waardeloze voorzitter is, omdat ze niet durft. Omdat ze haar verantwoordelijkheid niet neemt. En denkt, oh jee, wat moet ik nu doen? En, nou ja. Ja. Hoe komt ze dan op die plek terecht als ze eigenlijk ongeschikt is? God mag het weten. Ja, men wou haar riep weg hebben. En D66 wou een voorzitter hebben. Ze heeft niet eens een meerderheid gehaald bij haar verkiezing. Ik het wel heb waard 74 stemmen. Ja. Vind je ook wel, ik vond ook wel sterk aan Ariep dat inderdaad ze was streng. En er zijn ook een paar fragmenten nu weer gedeeld van dat ze inderdaad, volgens mij noemt ze Baudet ook een drama queen. En ze durfde er tegenin te gaan. Maar ze was ook natuurlijk lid van de oppositie met haar partij. Ze moet natuurlijk neutraal zijn. Ja, als dat voordat kan gebeuren. Maar dat is misschien sterker dan dat het handje klap is. Kijk, die Vera, die is natuurlijk toch met die coalitie verbonden en verweven. Ook al zeggen ze dat ja, niet zo is. Ja, maar de fouten die ze gemaakt hebben daar eigenlijk niet direct mee te maken. Nee, maar dat wordt natuurlijk achter de schermen. Ze laat allerlei kletskoek toe in de Kamer. En ja. Daar moeten we vanaf. Ja. Rare beschuldigingen, onzinnige plannen. Infantiele leuterkoek. Ja. Ja. Martin Bosma wil het ook doen, hè? Die wil heel lang voorzitter worden, maar die wordt het nooit. Nee, maar die is wel ondervoorzitter. En ik heb begrepen dat hij als voorzitter dat hij dat heel behoorlijk ja, doet. Ja, dat heb ik ook precies. Ik heb hem wel eens aan het werk gezien. Maar ja. waarom maken ze... Dan heeft de PVV eindelijk eens een serieuze functie. Ja, en de tragiek van Martin Bosma is dat hij bij de PVV hoort. Wat hij beter niet had kunnen doen. Want je vindt hem best wel getalenteerd. Ja, ik denk dat hij van dat gezelschap van 12 ambachten, 13 ongelukken... wat daar in die fractie zit en nooit zijn bek open doet... Dat hij daar tot de betere elementen hoort, ja. Ja. Maar het probleem is natuurlijk dat je die jarenlang heb je in die PVV-fractie gezeten. Daar ben je ook de gevangene van. En je bent de gevangene van het feit dat we nou eenmaal, verstandig Nederland, nou eenmaal weinig positief denkt over de PVV en de fractie van de PVV. Ja. Terecht overigens. Ja, en je wil ook niet Dion Graus als voorzitter. Nee. Dion Graus, ja. Van komieken gesproken. Ja, dat is op het niveau van Boer Koekoek. Hè. Ja, we hebben wel een aantal parlementaire figuren gehad die echt fantastische komieken waren. Vooral omdat ze het zelf niet wisten natuurlijk. Want de leukste komiek is natuurlijk iemand die zelf niet weet dat hij geestig is. Noem er eens een paar. Boer Koekoek. Ja, maar uit het meer recentere verleden. Ja, dat weet ik niet. Wie zei, nou ja, dit ook Graus is ook heel geestig. Omdat hij, ja, het is natuurlijk gewoon een oplichter. En zelf schijnt hij dat niet te beseffen. Ja, je weet met dat adres dat hij dus al jaren in Voorburg woont, als ik het goed begrepen heb. En dat hij de reiskosten voor Vals of zo in rekening brengt. Dat deed die een ook van de Forum, die advocaat, Hiddema. Ja, ook iets waar ik begrijp daar niets van. Dat is een soort van kinderachtigheid, een soort oplichterij, misbruik maken van vertrouwen. Dat je, waarom doe je zoiets? Wat beweegt je godsnaam? Ja. Ja, wil je een grotere auto kopen of zo? Is je vrouw, echt is voor mij een volkomen raadsel. Ja, ja, helemaal zijn vrouw is volgens mij overleden, maar die zal wel andere beweegredenen hebben gehad. Even denken, je hebt er iets voorbereid over tanks of een... Over de oorlog. Ik heb nog helemaal niks voorbereid over tanks en de oorlog. Ik dacht dat ik een mededeling moest doen over mijn Duitslandreis volgende week. Dat was het. Ja, dat klopt. Over één ding daarover. Ik zag dat jij, en ik kreeg ook een brief over, dat jij bij de Hypovac zou spreken. Daar was jij een van de sprekers. Ja, de Hypovac, zeker. Daar zou ik één. En dat heb ik ook uitgevoerd. Maar, leg even uit wat de Hypovac is, want ik denk dat dat is een vereniging van... hypotheekadviseurs. Ja, en die hebben een congres, hebben die. Die hadden een congres, zeker. Volgende week is dat. En dat had ik allemaal genoteerd, maar omdat ik de hele reis naar Duitsland
eerst had genoteerd in mijn agenda voor begin september. En er toen pas achterkwam dat het begin oktober was, met verschrikkelijke gevolgen. Dus toen moesten allerlei dingen verschoven worden. Nou ja, dat echt mijn agendabeheer, dat is een drama. Daar zou zich daarvoor schamen, denk ik. Zo erg is dat. Ik heb voortdurend maak ik fouten met die agenda. Allemaal gebaseerd vaak op simpele stommiteiten. Dus je krijgt iemand aan de lijn. Die vraagt wie een lezing houden op datum X. En je kijkt die agenda en je denkt, oh, dat kan wel. Dus je schrijft het. Nee, dat is het. Je schrijft het niet op. Je kijkt even, ja, dat kan. En dan vergeet je het op te schrijven, want je koffie valt om. Of nou ja, er is iets waardoor je afgeleid wordt. En nou ja, dat heb je dus niet genoteerd. Met als gevolg dat je maanden later misschien iets anders op dezelfde datum noteert. En dan kom je er vaak veel te laat achter. Dat het niet te combineren valt. Nou, zoals dit dus ook, de hypovac. Toen zei ik van ja, ik schaam me diep. Maar wat ik wel wil doen, is dat we een leuk videootje inspreken. Met een jonge juffrouw, hè, die deed dat. Een jonge juffrouw? Die stelde jou een vraag. Tenminste, je zat in zo'n filmpje met zo'n jonge dame. Dat klopt, ja. Zij presenteerde dat congres en zo. Of gaat dat congres presenteren. En toen heb ik dus even, ja, ik heb een korte geïmproviseerde toespraak gehouden over een van de wonderlijkste problemen waar Nederland natuurlijk aan leidt. Namelijk dat toen ik 5 jaar oud was, in 1948, hadden wij hele ernstige woningnood. En nu ben ik 78 jaar oud en hebben we hele ernstige woningnood. En ondertussen zijn we 7 keer zo rijk geworden. Dit is een van die raadselachtigheden. Net als klassengroot. Hè? Ik zat in klasse met ruim 30 kinderen. Ik ga iets doen voor mijn kleinkinderen, op die school van mijn kleinkinderen. Er zitten ook 30 kinderen in de klas. Ja. En dan denk je bij jezelf, hoe is het nou mogelijk dat ze in andere Europese landen, met name Scandinavische landen, veel kleinere klassen hebben en wij niet? We zijn enorm, we zijn stinkend rijk en er zitten 31 kinderen in die klas. Onder andere omdat we dus geen onderwijzers kunnen krijgen. Hè? Denk aan Schiphol. Denk aan de woningnood. Hè? Vroeger was dat dan wel anders dan nu. Het heeft ook te maken met de bevolkingsgroei, de woningverdunning, de bekende verdunning. Hè? Dat mensen in ruime huizen wonen met z'n tweetjes en zo, dat is allemaal waar. Hoewel ik mij pertinent wil verzetten tegen die morele druk op bejaarde mensen die in een groot hemel. De telefoon die ik altijd vergeet uit te zetten. Er zijn ook wel eens mensen die dan zeggen, als ze op andere plekken zijn, dat als je in andere uitzendingen bent, dat ze ook die telefoon horen. En dan horen ze dus dat het niet gescript is. Het is niet gescript van dat wij nu hebben afgesproken en nu laten we de telefoon af. Nee, dat is niet gescript. We hebben niks gescript, dames en heren. Nee, maar mensen horen, horen het dan ook wel eens bijvoorbeeld als je op tv bent of zo, dat ding afgaat. Of in een andere uitzending. Altijd, ook, het is ook zoiets. Ik neem me altijd voor, ik moet hem even uitzetten op de vliegtuigstand. Ja. Want ooit wist ik ook niet dat dat bestond, maar dat is me ooit uitgelegd door een heel aardig Duits meisje. Die zei de vliegtuigstand. Je kunt hem ook op stil zetten, hè? Of dat nou ook de Flugzeugstand heet, dat weet ik niet precies. Je kunt hem ook op stil zetten. Ja. Wist jij trouwens ook dat als je, gebruik je wel eens Google Maps? Of het kaarten-appje? Ik gebruik de Apple Maps in principe. Ja. Dan zie je toch zo'n blauw bolletje staan en dat ben jij dan op de kaart. Dat wel eens gezien? Het is volgens mij een soort pijltje wat je ziet bewegen. Ja, als je gaat lopen, dan zie je hem bewegen. Ja, ja. Maar daar staat, zeg maar, daar staan nog 2 lijnen staan er, zeg maar. En dan die tekenen dus eigenlijk het vlak uit naar welke kant je staat te kijken. Ja, dat zie je aan dat pijltje. Bij Apple. Dit is Apple Maps. Ja, bij Google is het een bolletje. Ik had over Apple Maps gelezen dat vooral voor Cairo waren ze niet zo best. Maar ja, voor de rest ging het wel. Oh. En omdat ik heel weinig in Cairo kom en ook geen plannen heb om daarheen te gaan, dacht ik, kan even goed Apple Maps gebruiken. Dat zit er namelijk al op. Dus ja. Klaar is Kees. Maar zo kom je dus ik vind het kaartmateriaal niet mooi overigens. Dat is wel een bezwaar. Maar wel handig, toch? Je komt wel op de plek waar je moet. Voor het doel waarvoor het gebruikt wordt, is het ruim voldoende. Ja. Maar als je ziet hoe prachtig het kaartbeeld van stafkaarten bijvoorbeeld is. Ja, dat is anders. Dat is heel anders. Dat is veel leuk. Daar kun je in principe ook veel meer aan zien dan aan dit kaartmateriaal. Ja, maar stel dat jij naar de hypovac zou moeten en je weet niet waar het is. Het is volgens mij een Tiel of zo. Dan moet je natuurlijk wel zo. Ja, ik ga dus niet naar de hypovac. Nee, ik heb samen met die jonge dame inderdaad in dat grotendeels leegstaande gebouw, voor zover ik het kon zien,
heb ik een filmpje gemaakt over de wonderlijke zaken in onze woningmarkt. Ja. Van onze woningmarkt. Ja. Ik vond wel opvallend dat ik zou je daar als spreker niet meteen plaatsen tussen allemaal dat soort hypotheekadviseurs. En, Nou ja, waarom niet? Want ik had natuurlijk ook ik had kritiek op de Rabobank. Vond ze helemaal niet erg. Ik dacht nog dat de Rabobank de grootste hypotheekverstrekker was van Nederland, maar dat schijnt niet meer te zijn, zo te zijn. Dat schijnt de ABN te zijn. Maar goed, ik had. En ik moet zeggen, ja, sommige hypotheekadviseurs, dat lees je vaak, zijn niet zo best. Of die hebben eigen belangen die eigenlijk niet deugen in die functie. Maar wij hebben ook als familie in bredere zin goede ervaringen met hypotheekadviseurs. Nou, fijn. Goed, toch? Iemand mailde trouwens. Nou, vooral omdat het lastig is om het zelf te doen. Ja, dan heb je het totaal overzicht niet. Dus dit is wel handig, ja. En iemand mailde nog van als je nou naar die hypovak wil, je moet volgens mij kaartjes kopen, maar als je nou maar lang genoeg wacht, dan in de laatste week voor het congres delen ze de kaartjes altijd gratis uit, jaar op jaar. Ja. Dus dat is een tip voor maar iedereen. Maar goed, dat zal ongetwijfeld wel enorm interessant zijn, maar er is ook dus een filmpje, mocht ook niet te lang worden. Ik ben graag bereid om, kan ook een uur praten, dat is helemaal geen probleem. Maar ik geloof 10 minuten of zo moest het worden. Oh, leuk. Oké. Okay. En blijft raadselachtig natuurlijk, dat je dus oneindig rijk kunt worden, rijker dan je ooit vermoed had in de jaren 40. En dat het probleem gewoon blijft bestaan. Het verschuift wel, het is wat anders van karakter geworden, maar het is er dus nog steeds. Hè? Als jij zou zeggen, nou ik vind een leuke buurt hier, en zou je best een huis willen kopen, dan zit je wel met een probleem. Dat je ergens, en zeker als je, hoe heet het, zoals jij... Zelfstandig bent... Dan zit je met het probleem bij de hypotheekverstrekker. Die begint meteen te zeurkousen. Ja, dan word je als crimineel behandeld. Moet je allemaal dingen aanleveren. Ja, dat is waar. Ja. Dat klopt. Je kunt beter een vaste dienst zijn. Ja, nou ja, ik had ook een rol gespeeld in het hypotheekprobleem van de familie, zal ik maar in een bredere zin zeggen. En die hypotheekverstrekker die zei, hoe komt die volgens mij aan dat geld? Waar heeft hij dat eigenlijk vandaan? Dat gaat er toch niks aan? Ik heb ook tegen mijn dochter gezet. Er zit maar één ding op. Dat je toch zegt dat ik de landelijke coördinator van de plofkraker ben. En dat enorm wat oplevert. Ja, dat is. Maar dat je een keurige burgerman als ik. Die zijn leven lang ongelooflijk veel braaf belasting betaald heeft. En dat je dan zo'n hypotheekverstrekker zegt van ja, maar komt die man eigenlijk aan dat geld? Hè? Ja. Zouden we eens willen weten hoe die man aan het geld komt. Ja. Ja. Maar er zijn een aantal... Is dat ook geen witwasserij? Heeft hij nog een neef in Rusland of zo? Of, die had ook zo'n onderstoon van... Zou we niet deugen. Daar ben je toch door uit het veld geslagen. Ja, maar dat is ook zijn functie in principe niet om dat soort vragen te stellen. Nee, toch? Dat was niet de hypotheekadviseur. Helemaal niet. Dat was de hypotheekverstrekker. Ah, oké. Ja. Hoe heet het ook weer, hypotheekgever? Maar kijk, zij zijn natuurlijk, zij liggen onder het vergrootglas, omdat ze natuurlijk vanuit de overheid boetes krijgen, vanuit de controlerende organen. Ja, maar of je dan in het geval van mij, waarbij het dus niet over hele grote bedragen gaat, en ik ben evident natuurlijk een keurige burgerman ben, met een keurig burgerlijk leefpatroon, is het een beetje raar om dan op zo'n toon te zeggen van, waar komt dat geld eigenlijk vandaan? Hoe zit dat? Ja, maar volgens mij hebben ze dat intern bij een studietje doorgekregen. Altijd kritisch zijn, altijd vragen. Want als ze boetes krijgen, zijn ze natuurlijk enorm. Ik vond het weer een teken te meer van de idiotie waarin wij in allerlei opzichten verkeeren. Ja. Overigens, jij noemde... Want als je mij gaat controleren, waar komen de geld van? Nou ja, dan moet je honderden mensen in dienst nemen om te kijken waar de geld vandaan komt natuurlijk. Dat hebben ze volgens mij ook moeten doen, al die banken. Zou je niet kunnen terugkoppelen met de overheid die precies kan vertellen... Hoe ik mijn geld heb verdiend, aangezien ik jaarlijks op moet. En zelfs als ik 7,50 voor een klapscheet krijg in Budel, niet waar, dan moet ik het nog verantwoorden. Wat ik ook doe overigens. Nu nog steeds? Joh, ik geef lijsten op van al mijn bijverdiensten. Gigantische lijsten. En dan ben ik al heel blij dat je had vroeger die rare regeling, dat je ook, als je een x-aantal opdrachtgevers had, dan was iets mee. Ja, je moest er meer dan 3 hebben of zo. Ja. Anders was je geen echte zelfstandige. Ja, precies. Daar zijn ze mee gestopt, volgens mij. Ja, met schijnzelfstandigheid had dat iets te maken, ja.
Je noemde trouwens nog ABN. Er zijn een aantal organisaties waar je, dat noemen ze ook wel de Gouden Kooi. Misschien is de universiteit ook wel zo'n plek, maar ik weet dat de Nederlandse Bank ook zo'n plek is. Daar verdien je zo goed en de secundaire arbeidsvoorwaarden zijn ook ontzettend goed, dat mensen wel als ze eens kijken naar een andere baan toch altijd denken, nou, laat ik het toch maar niet doen, want ik heb het hier fantastisch goed naar mijn zin. Nou, en, voor de lange termijn is natuurlijk een vast dienstverband. Bijvoorbeeld bij de overheid, maar wellicht ook andere grote organisaties. ABN wordt ook genoemd vaak. En waarbij natuurlijk een uitstekend pensioensysteem zit. Ja. Ja, dat is natuurlijk een heel aantrekkelijke zaak. Want je kunt natuurlijk als zelfstandige kun je een map geld verdienen. Maar dan zul je toch moeten nadenken over wat je met je pensioen gaat doen. En je weet dat heel veel mensen dat niet doen. Nee. Of ze beginnen over een pensioen na te denken als ze 50 zijn. Maar dan ben je te laat. Dan is pensioenvorming zodanig dat je je bestaande levenswijze nog zonder al te grote problemen kunt continueren. Die is er niet eigenlijk. Ja. Ja. Vind je het leuk om een keer een aflevering over het nieuwe pensioenstelsel te hebben? Dan zal ik eerst moeten weten hoe het nieuwe pensioenstelsel, want dat is op een heel andere leest geschoeid in feite. Namelijk dat het geïndividualiseerd is natuurlijk. En nou moet ik, in mijn indruk is dat nu dan echt gestalte moet krijgen, maar dat het niet erg opschiet. Nou, de plannen liggen er, want heeft toen Koolmeester in die nacht heeft hij dat. Ja, of dat precies, de plannen liggen er, maar ik heb niet de indruk dat de plannen ook met enige vaart gerealiseerd worden. Nou, de pensioenfondsen zijn er toch erg druk mee hoor, om het voor te zijn er wel druk mee. Ja, die zijn achter de schermen wel druk. Nou ja, misschien zeg ik dit ook omdat mijn indruk is dat de Nederlandse overheid eigenlijk op geen enkel terrein veel urgentie vertoont. Vage geruchten. Gelul over de vlag. Chaos, polarisatie. Nou. De live podcast over Europa kun je vanaf nu terugluisteren. Bovendien is deze wonderlijke organisatie economisch gezien de derde grote speler op het wereldtoneel. Het linkje vind je in de beschrijving. De twee andere spelers, jammer genoeg, zijn China en de Verenigde Staten. Dat zijn allebei nazistaten. Met alle onbeschrijfelijke ellende van dien. Nog op zoek naar wat podcast-inspiratie? In Sea Level hoor je hoe het Pieter Paul van Oerle lukte om ondanks de krapte op de arbeidsmarkt al zijn mensen vast te houden. De link staat in de show notes.